rood vlees kan natuurlijk niet zonder goed mes. Nou ja, wat is nou het beste mes bij rood vlees? Dat is het kelnersmes. Want bij die mooie biefstuk, die mooie cote buff, die prime rib of die entrecote, wil je natuurlijk wel een goed glas rode wijn drinken. Jazeker, maar welke dan? Nou, laat ik zeggen, een loterij zonder nieten, heel erg lekker, is rood van Cabernet, Cabernet Sauvignon, Cabernet Merlot of een blend daarvan. Beter bekend als de Bordeaux blend. Is dat vlees nu aan het sudderen geslagen, wat tegenwoordig ook helemaal je van het is, slow food, ja, dan moet je ook bij dat gestoofde vlees doorstoofde wijn hebben. Zon doorstoofde rode wijn. Uit het zuiden van Frankrijk bijvoorbeeld. Côte du Languedoc, Côte du Roussillon. Of ietsje noordelijker, Côte du Rhône. Nou, dan komt het wel goed tussen vlees en wijn. En dat is fijn.